mensen kennen dat verhaal wel van dat kunstwerk van dich in Venlo en de Maas. Hè? Ja, ja. Want dat is toen kapot gevroren, er kwam water tussen, of wie is dat toen gewoon? Nee. Dat is een heel verhaal. Dat is 10 januari 2014. Ja. Ja, goed. De geleerden en de constructeurs en al die mensen die er heel veel verstand van hadden, die hadden dus daar dus nog gekeken. En uiteindelijk gewoon kunnen ze dus achteraf de koe in de kont kijken. De koe in de kont kijken. Want dan werd ze wat er fout is gegaan. Hè? De geest met zijn project aan de hand. En als de buren dat hadden al een keer gemaakt hadden, dan hadden we dat toch van af kunnen kijken. Maar dat was gans nieuwe techniek. En dat was zeer uitdagend. En uiteindelijk had het allemaal goed kunnen zien. Maar goed, er zijn een paar factoren. Het is allemaal een beetje wazig. Maar uiteindelijk we weten wat het is. En, maar het heeft niks met drukte of met water te maken of met kou of weer. Want het was een kunstwerk van allemaal glaas op elkaar geliemd. Ja. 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 En dat was iets wat nog niet zo vertoond was. Ja. En waarom hebben ze het uiteindelijk weggehaald? Omdat het levensgevaarlijk was. Want het begon zo door elkaar te vallen? Nee, die hadden zo te scheuren in. Dit gaat over drukverschillen. Stel je voor die verliems wat. En die verlieming bijvoorbeeld is, nou kon ik even techniek erin zetten. Die verlieming is 0,25 mm. Op een afstand van 6 meter is dat 12 centimeter verlieming. Had ik twee niveauverschillen van één beeld 4 meter, eentje 4 meter en eentje 6 meter. De druk die dan kan gebeuren, dus dat ze dus het glaas drukt gewoon het liem in elkaar. Dan kan het zien, dus die 12 centimeter worden dus dan bijvoorbeeld 11,4 of 11,6. En die 4, die wordt, wat 10 centimeter is, dat wordt 9,8. En dat drukverschil mag het zo dat die scheuren erin komen. En dat klinkt allemaal zo vanzelfsprekend nou. Maar het was een kunstwerk in de openbare ruimte. Ja. Dus als er mensen op gingen stonden of dat kost ze niet opstonden. Oh, dat kost ze niet opstonden. Maar het kost dus zien dat er bijvoorbeeld wat afzoei vallen en dat... Nee, dat zou de grote bars zijn en daar zou je gewoon brokstukken van 10 ton onder te kunnen vallen. Vandaar het levensgevaar. Ja. Wat is het toch een prachtige tuin, Frans? Ja? Oh. Fantastisch. Ja, nou kijk hier, toen kon ze een beetje in mijn onderbox naar te kijken. Zo. Ik was net, had ik net mijn laatste beeld klaar. Ik zit hier... Die laatste beeld, zoals de geest nooit meer een beeld maken. Jawel, nee, maar altijd het laatste beeld dat ze nog gemaakt is. Of wil ik zeggen, het nieuwste beeld. En dat is dan, dit is net klaar. Ik neem aan dat ze wel een maskertje opduizen als je hier in het werken bent, of niet? Ja, dat is wel van die... Ja. Maar gewoon hakken, hè. Nou is het is echt klaar. Dit is klaar, dat moet dus gewoon op een sokken komen en dan kun je het kopen. Ja, kan ik niet betalen. Ja, natuurlijk kunnen ze betalen, maar dat wil ze niet. Ik zou het wel willen, maar ik denk dat dat voor mij te hoog gegrepen is. Nee, maar hij zal een koper. Nee. Het is niet een opdracht gemaakt. Nee. Ik was ook stiekem benieuwd. Omdat dat was voor dich een enorme klap, heb ik me laten vertellen. Dat kunstwerk aan de Maas, dat weg moest. Want maar dat is... Dat duidt ik pijn aan het hecht, zo wat. Ja, zeker. Maar, daarna hebben ze nog een stel laarzen er neergezet. Hè. Vond ik ook leuk, maar die ging op een gegeven moment... Hij de een van die laarzen aan je gaan en tien. Ja. Dat is ook weg. Ik heb me laten vertellen dat er een nieuw kunstwerk van Schobbers kunt staan. Ja, dat klopt. Wanneer? Het is nu om 1 uur moet ik op de plek zien worden. Er is er een vergadering. Ja. En dan is het expliciet duidelijk wanneer dat dan de datum er is. Dus dat huurt ze vandaag? Ja, dus om 1 uur. En ik heb me ook laten vertellen dat het wordt iets totaal anders. Ook het materiaal. Absoluut anders, ja. Ijzer? Metaal in ieder geval? Het is metaal, kortenstaal. Het is 10 meter hoog. En ze roert als een boei. Als een wat? Als een boei. Met zo van, in de rivier hebben ze die boeien. Ja. Die hebben die kleur roert. Een soort vermiljoen. En dat is dan de kleur.
Dus dan zit ze met dat korte staal zit ze door redelijk bij je in de buurt? Nee, dat korte staal is alleen gedaan dat de buitenkant hier wordt gecoat, die krijgt die kleur. Maar de binnenkant moet niet gaan roesten, dus daarom hebben we dat van korte staal gemaakt. Okay. Een korte staal, dat geeft dat een loog en dan roest dat niet er doorheen. Dus dat is het koperen, waardoor het gewoon dus eigenlijk die dikte blijft houden en niet gaat roesten. Weer wat geleerd. Ja, en, ja. Ik heb me ook nog laten vertellen dat het Trouwens, kunstwerk... volgens mij is dat helemaal fout, want ik moest hier alleen langslopen. Nee, ik was... Moest je aanbellen? Ja, in de wetenschap van wat ik me allemaal heb laten vertellen, wat ik gehuurd heb. En nou rieën we heel langs. Ik dacht van kijken of de kunstenaar zelf toes is, of ze toes is. En of ze me antwoord kan geven op hetgeen wat ik gehuurd heb. Ik heb me namelijk ook laten vertellen dat ze dat via de Maas op een boert Ja, naar Venlo gaan brengen. Ja, dat is een heel spektakel. Dat is, ja, dat gaat van Outremont, komt het hele Mayem op. En dan wordt dat dus met 2 kranen opgetild. Wordt het dus op de plek van bestemming de vleugelaar. En dan worden die 2 delen in elkaar gezet. En dan zien er weer 2 kranen die dat beeld oppakken en er neerzetten. En dat kon ze in 1 dag kon ze dat redden? ik denk een paar dagen. Ik denk dat het een hele spannende onderneming is dus om zo'n verhaal heel goed dan van naar binnen te krijgen. En, ja. Dat wordt wel een dingetje. Ja, dat is heel spannend is dat. En vooral ook gewoon ja, wie wordt dat ontvangen? Hè? Ja, is dat spannend? Voor dich? Nou ja, spannend. Hoe reageert Venlo op dit kunstwerk van Fun Schobbers? Ja, wat moest je erop zeggen? Zo van, kijk, het is zo eigen gereid om te denken zo van, ik denk dat dit toch moet staan, zo. En in eerste instantie zal men het al misschien terughoudend zien. En hopelijk op den duur dat dan toch ontvangen wordt. En ja, maar vooral ook de uitdaging en een beetje de lulligheid, de truttigheid voorbij. Dus eigenlijk gewoon mensen die naar Chicago gaan in New York gaan en daar staat een beeld van 10 of 15 meter, daar staat iedereen O en A te zeggen. Ja. Maar zoiets kan ook in Venlo. En dat is gewoon eigenlijk wat wel spannend is, dus dat er nou ook in Venlo gebeurt. Dat zou je stiekem wel leuk vinden, als er... Ja, leuk is niks, hè. Maar ik vind dat wel een uitdaging, ja. Als dat is. Zoals ze in Venlo zeggen, dat ze dich toch een beetje gepeerdskeuteld, vuls. Ja, wat is dat dan? Gepeerdskeuteld? Nee, dat ken ik niet. Nee? Oh, ik dacht dat het een echte Venlose uitdrukking was. Dat ja, als een soort van schouderklopje, dat ze dich... hoe moet ik dat zeggen? Gewaardeerd vuls. Daar staan ze niet op te wachten, maar het prettige is gewoon... Kijk, als mensen het belangrijkste is gewoon als mensen er naartoe gaan en er aankomen, dan is het goed. Ik bedoel, het is leuk gewoon en fijn, dan begin ik zelf ook weer over leuk, maar het is natuurlijk fijn dus dat het... ja, eigenlijk maakt het ook niks uit. Het belangrijkste is gewoon dat ze heeft iets in de kop en daar is ze vasthoudend in gebleven om dat zo te willen maken. Daar is geen concessies gedaan aan zichzelf. Je probeert zo min mogelijk te doen, ja. En dat is af en toe niet een dank afgenomen en ook niet prettig. Hè, maar anders krijg je toch gewoon een grieze moes die dan toch op een gegeven moment weer weggezet wordt. Wat denkt ze zelf? De woens en werk zie je al zo lang. Wat denkt ze zelf dat Venlo gaat doen met de boei? De tango had de film, of de film, de beeld het tango. Dus, tango? Ja. Waarom hebben ze een beeld van een boei tango genoemd? Ja, een beeld van een boei, nee. Het is, de vertekens Oh, sorry. Het is geen, ik heb de kleur van een boei, die kleur, die zit op dat beeld. Oké. Het is geen boei. Het is abstract. Het is abstract, ja. Oké. Nou, het is dus een echte Fun Schobbers. Ja, anders weer. Anders. Ik ben in de neiging geneigd, maar ik weet niet voor welk programma dat ze bezig is. Want ik mag niet van mijn buurt worden. Dan zou ik zeggen zo van, dan zou ik tegen het model wel laten zien. Maar ik huiver om het te laten zien. Als ze de camera uitzet, wil ik tegen het beeld laten zien.
Dat vind ik dan weer heel spannend. Dat stik alleen even mij geest en dat C2 even moeten blijven. Dan heb je een idee van wat ik over heb. En waar heb je die tekening? Ja, die tekening. Ik heb een model hier. Dat is een model. En waar staat het? Die staat hier in het atelier. Die staat hier 20 meter vandaan. Dan blijf jij buiten staan, Ben. En dan lopen we weer naar binnen toe. Mug ik dan, en dan hebben we alleen geluid. Maar niet het beeld. Ja, oké. Ja? Dus En ook hier blijven staan, hè? Ik loop even mee, maar... Nee, die loopt die blijft hier. Ja, maar het valt bereik van... Ja, dat hoeft niet. Dat hoeft niet. Geluid. Ja, hoeft ook niet. Hij heeft geluid, toch? Ja, maar we zijn Als jij nou- verbonden. nee. Ik blijf die kant op filmen. Beloofd. Ik blijf die kant op filmen. Ik zweer het. Ja? Ja, echt. Ik meen het. Ja, het is, als het uitgezonden is, is het uitgezonden. Ja, maar ik ga niet... Als je dat niet wil... Als je naar die kant op gaat, als je naar die kant, die pijp die kant uitzet. Ja, dat is goed. Oké, joh, en ik daar... Ja, ik ga... Er is genoeg te zien, hè. En Maria zocht dat het goed was. Ik kom steeds dichterbij. Zelfs de deur gaat dicht. Ik vind dat wel heel spannend hier. Kijk eens goed. Lisbeth? Hallo. Hoi. Hoi. Nou ja, wij wonen in de buurt en ik heb... Ja, dat is wat stom dat die godverdomme net die deur openmaakt. En die stond voor mijn neus. Dat, En vul even het beeld. Of, Nee, maar kijk in. Ah, ja, nou ziet het. Dat duurt even. Nee, maar ik zei ze ook van, het wordt roerd gekookt. Ja, dus is dan dat- kan het dat ook niet zien. Wat? Nee, hier, door, dit is het. 10 meter hoog. Mag dat nou op de Nee, ik heb een Camera anders Nee, dit is de kamer. Alleen maar geluid. Dat is alleen maar geluid. Dat is alleen maar geluid. Oké. Dus uiteindelijk wordt hier wordt niks in beeld gebracht, maar... Die geeft er maar commentaar op. Die stuurt wat. Ja, dan moest ze er echt... hoe kunnen we te stom? Deze kant, hier is de Mayhem. Dat is de Mayhem. En hier geeft ze met de prinsessenstingel in. Die kant. Ja. Dit is richting het stad. bassin eigenlijk. Ja, richting de... Domme. Ik heb die nuttig vuur, dus ze dadelijk weer weg. Ja, is goed. Ja. Verdomme, dit zit er bijna tegen bijna voor de deur. Maak je geen zorgen, Frans. Dat komt allemaal goed. Kijk, en hier wordt er met de fiets, ga je naar onder toe en fietsen er zo langs. Ja. Dus eigenlijk gewoon, kijk ze dus dan weer van deze manier. Want zo hoog, zo kijk ze niet. Ze kijkt eigenlijk zo. Dus dat is op Ja. deze hoogte. Ja. Op die hoogte zit ze. Zeg, als De die... vormen die is op het eerste oog niet zuus. En die is pas zuus als ze eigenlijk weer eens kijken. Dat is ook wel weer gecompliceerd. Het linker, de boog en het punt. En dus veel meer.